en grijzig. Het geeft me een heel rustig gevoel. Het is echt van niets iets maatjes, zeg maar. Het spel dat is helemaal totaal omkwam. En dat weer onder gang te krijgen, dat jou gewoon zo'n stuk rust, zeg maar. Als zij van ja, het ligt er net op, het is smarig, het is vies, het wil niet meer spelen, dat hier een psalm dingen. Ja, dan begin ik daarmee en dan denk ik, ja, je hebt wel zo'n project. Nou, en dan, als het dan weer juist hoe het dan weer wordt, ja, dat helpt me een hele voldoening, ja. Ja. Maatje, zit zien we dat ik met mooie radio's? Nou, dat spel van Joerde Dij, praat met hem van. Nee, ik hoor mooi bij lampen. Het is een mooie warme klank wat eruit komt. En dat heeft met dat spel van Joerde Dij net. Het is al je digitaal en afstandsbedienings en nee, het is helemaal niks. Ja, we gingen dat vroeger ook in een huis. En dat weer dan wel in de 70 jaren, dat weer wel wat jongere meubeltjes dan wij vanzelf, of radio's. Maar ja, dat kun je heel goed in weer waarom vinden. Nou, mijn vrouw zei op een gegeven moment mee, ja, je had deze werk vanzelf en jongens, nou ja, kleren even voor de televisie en dat is even wat in de tuin aan de gang. En toen zei ze, was toen net een hobby, half 10 of toren naar een sportschool. Ik zei, dan mag ik wel reizen. Ik zei, ik ben jongens blij dat ik thuis ben. Ik zei, ook nog al wat woe, ik zei, dan wil ik wel waarom in het tiert. Ja, zei, maar dat kan natuurlijk niet. Nou, ik zei, dat kan wel. Maar ik zei, dan met dit over het spel. Omdat wij wat op te knappen met het doen. Ik ben facilitair medewerker van een 24 uur opvanghuis. Daar zijn dus mensen die 24 uur begeleid worden moeten. Ja, dan kreeg ik opdracht van, nou, daar dat steken of daar moest en dit vervangen. Dus het wil op zich wel een heel vrij leven. Ja, die houdt toch enige druk natuurlijk, want ja, er zijn dingen bij, ja, dat kan beslist niet wachten. Lekkage haast of 10 of door, dat moet wel voor het kleren. Ik ga heel vaak zitten denken van, ja, wat zoek, wat maak. En nou, ik ben blij dat ik deze hobby in elk geval nog weer oppakt. Ja, dat ben ik meubelsteken, ja. En als je daar een meisje zei, ik was zo, had ik gewoon weer normaal in een huis denken. Deze had ik dus helemaal keelhoes, zeg maar. Ik heb hem helemaal weer lakt en spuiten. En wat hij weer helemaal bekrast vanzelf. Nou ja, als je zo zegt, net in een huis doet. Het moet echt wat liedje natuurlijk, hè. Nou. De radio is helemaal refuseerd, pick-up is refuseerd, het speelt al hier weer hartstikke mooi. En het ziet er ook nog eens een keer hartstikke mooi uit. Zeg je nou van oma Ko, die heeft een antenne met een radio. Had je hier nou zo stenen, ben je er dan een grutskop? Ja, echt wel. Ik had zelfs soms wel, ik ga hier een bed stingen, dat is ook uit de 60 jaren zo'n beetje. En dan ging ik wel eens even naar bed lezen. Steek in muziek om en dan ga ik ze alle keer op hetzelfde centrum en dan geniet ik daar echt van. Dan kan je samen een uur of 12 uur lezen. Maar even hier in een klein maar leuk cafeetje, daar vond we morgen zijn groot geluk.